Een protte sfeer in het Cambuurstadion Justerjoen bij de laatste thuiswedstrijd van dit jaar. Maar het eerste echte vuurwerk in de wedstrijd kan bepaald net van de Ljouters. Dat kwam op naam van de Veenkolonialen, die het hier uitbrekken op de rechterkant. Cambuur startte net goed. De voorzet komt van Marello en er is Kluin, die het keeper te Loeken weer te verrassen met een baltje in de boppenhoeken. En zo het Cambuur na 10 minuten spelen op een 1-0 te staan. En zien het beeld van de wedstrijd wie dat net eens onterjochte. De vraag is of de Loeken hier komen matten hier, maar hij bleef staan en Kluin kan scoren. Hier is Menting die het maar een beetje mazzel terugbrengen kan. Maar nu is het de Loeken die de Ljouters wel redt van een gruttere F te staan. Cambuur moest even herpakken in de beginfase van de wedstrijd. Maar kreeg stadig gewoon de guy te pakken. Dit is Bob Schepers en die denkt van, dit is shitten. Want die keeper, Leonard Nienhuid, is bepaald net sterk. Sander van der Heijden reageert attent. En dan is het 1-1 in de 20e minuut van de wedstrijd. Wat een raar schot van Schepers met het keeper de problemen mee had. Ja, en dan weer en Mark de Vries en Sander van der Heijden erbij met de automaatje. De onvierder van Cambuur die het. En dan komen er meer onvallen. Sjuggens naar dit prachtige stekbaltje van Sander van der Heijden. Mark de Vries maakt het perfect door. En in de 24e minuut komt Cambuur op een 2-1 vastsprong. Bekende recept, de prachtige stekbal van Van der Heijden. Het bekeken stiftje van de Vries. En zo komt Cambuur op vastsprong. Schepers onder de rechterkant. Brengt hem in de 16 meter. De Leeuw kopt. Die keeper is dus net geweldig. Van der Heijden reageert weer attent. En boem. Daar is Mark de Vries. Van zijn tweede van de wedstrijd. En na 23 minuten spelen steert Cambuur op een 3-1 vastsprong. Keeper zit er net echt geweldig uit. Hoewel het wie echt net een makkelijke bal. Maar Van der Heijden reageert weer heel attent. 3-1 wie echt de rest staan. Maar voordat het zo 4 is, komt Veendam hier nog een keer goed uit. Over de rechterkant via Seintje. Naar Menting en, ja die hier er eigenlijk niet matten. En dan hier 3-12 West. En dan hier in de papieren heel los komen te lezen. Zocht trainer Gert Heerkes dat Menting mist. De tweede helft dan. Maar op een nij Menting in balbezit. De runner van de 16 meter. Het schot werd vrij makkelijk pakt door Robert de Loeken. En dan Cambuur. Maar dit is een mooie stekbaltje op de Leeuw. Shit wat wild. Daar hier wel meer in zitten. Maar Cambuur scoorde stadig al meer op in de richting van de goal van Veendam-keeper Nienhuis. Hier op de linkerkant. Maar Drosten de voorzet. Handige beweging van de Vries. Krijgt de bal ik weer om. En shit dan krijgt Nuist. Maar doen we het wel duidelijk. Cambuur zou het net bij die 3 inlitten. Want de Ljouters worden stadig gewoon sterker. Dit is een mooie onval over de rechterkant. Bal van de Vries naar de Leeuw. De Leeuw in de 16 meter. Wacht het lang. Komt dan tussen 12 man in te staan. Ja, en wat die staan er dan, dat zal nooit duidelijk worden. Maar de Leeuw komt vrij en scoort. Fjouwerien, wedstrijd in de knip. Melvin de Leeuw. Mark tikt hem door naar mij en volgens mij wou ik hem tussendoor op Mark spelen. De bal schiet ik tegen de verdediger aan. Ja, er komen 2 verdedigers en ik haal hem tussenuit, ja, alleen om de keeper. Dus ja, was bevrijdend. En het zou nog bevrijdender worden, want dit is een goede trok op de bal van Martijn Barto. Op een nij is het de Leeuw die het adequaat reageert. En hij bepaalt de eindstand van Cambuur Veendam op 4-4. En zo wordt de laatste thuiswedstrijd van het jaar 2011 dus een succes voor Cambuur. Een 4-4 oerwinning. Verzinnen, maar wel een tikkeltje flatteert. Ja, een beetje wel. We hadden een beetje moeite met... Hij speelde met 2 spitsen. We hadden een beetje moeite met een van de 2 spitsen, met Anko, die dan in de bal kwam voetballen. En daar hadden we wat moeite mee. En nou goed, dat speelde ze op zich wel goed uit hoor. Daar hadden we iets anders neer moeten zetten. En, ja, goed, en door die momenten zeg maar, is het 3-1, is eigenlijk het gelopen hun weg. En daardoor win je hem eigenlijk.